Snij zeker wel soms 3 jaar uur achter. Ja, hè? Jawel, jawel. En langs de toeren zo. Ja, dan kist er heel Europa en daarbuiten. Dat vind ik heerlijk. Toch van huis en toch thuis. Als ik me nog dan zeg ik aan de kant en ik op de bank zitten. En dan niet echt ken dat net, dan zit ze op het dik en dan moet deze weer weer om. Ja, dat is mijn simulatie Simulatie van wat? van een vrachthouderspultje. En wat voor vrachtwagen is dat dan? DAF, 2800. En dat heb mijn huid vroeger ik aan. Ik had precies dezelfde skin. Dus hij riet in jouw auto om? Ja, ja. Dat had ze dat weer in DAF 2800. Ja. Nou, en die had, daar had ik vroeger maar in. En daar had er nou op in het badje in de computer. Nou, Grappig. ja, ja. En zo het vrachtwagen van in Hardik, wat is dat? Ja, dan hou ik het oude trucje wat in beweging, hè? Ja. Ja. Nou, lekker. Dat zit net op een film. En nou is het botsetje. Ja, dat zit dus ook op een film.